We waren ontzettend gecharmeerd door het verhaal van Schools voor Wappa. Kindsoldaten, het verhaal van kindsoldaten is iets dat ons wel nauw aan het hart ligt, omdat we ook op school kinderen tweede kansen willen geven en telkens opnieuw. Allereerst hebben wij in juni onze traditionele Vlaamse kermis gehouden, waarbij kinderen uit verschillende klassen zelf kunstjes tonen en bijvoorbeeld gekke kapsels maken. En de andere kinderen kunnen daar dan iets voor geven. Dat was het eerste plan dat we hebben uitgevoerd. In september zijn we met de hele school naar onze naburige tennisterreinen gegaan en we hebben daar een school run gehouden. Dus een gesponsorde loopwedstrijd.